Goedemiddag. U kijkt naar het weerbericht van weerplaza opgenomen op woensdag 26 september. De dag begon vandaag met veel hoge bewolking, maar inmiddels schijnt de zon uitbundig en de rest van de middag zal dat ook zo blijven. We zien wel veel bewolking ten noorden en ten oosten van Nederland, maar die bewolking die blijft buiten Nederland, met andere woorden, ook vanavond is het vrij helder en dat niet alleen. Ook morgen kunnen we profiteren van een mooie dag met flink wat zon. Een hoge drukgebied bepaalt nog steeds ons weerbeeld, en dat hoge drukgebied ligt boven het centrale deel van Europa. Maar dan ziet u dat vanaf donderdag geleidelijk aan de wind meer noordelijk gaat worden, donderdagavond moet ik dan zeggen, en vrijdag krijgen we echt te maken met een noordelijke wind. En dan is het ook afgelopen met het zachte weer en ook het zonnige weer, want vanuit het noorden komt geleidelijk aan steeds meer bewolking. Nou, vanmiddag is het dus zonnig en droog weer. Vanavond ook brede opklaringen en de temperatuur ligt aan rond de 14 graden als de zon ondergaat. Er zat een matige wind uit het westen of zuidwesten. In het noordelijk deel van het land kan de wind eerst nog af en toe vrij krachtig zijn. En vannacht verandert er eigenlijk ook weinig. De temperatuur die daalt naar zo'n 8 graden en de wind die zwakt geleidelijk aan af. En de meeste bewolking verdwijnt. Het wordt dan echt helder weer en dat zien we dan ook morgen overdag. Het wordt een zonovergoten dag en de temperatuur loopt op naar zo'n 20 tot 22 graden bij een matige zuidwestenwind. In de avond neemt vanuit het noorden geleidelijk aan de bewolking toe en ook draait de wind naar het noorden en dat betekent dat we op vrijdag een heel ander weerbeeld gaan krijgen. Het is vrij bewolkt weer en de maximumtemperatuur komt niet veel verder dan zo'n 15 graden. Ook in het weekende temperaturen rond de 15 graden met wolkenvelden, soms zon en op de meeste plaatsen blijft het droog. Vanaf maandag neemt de kans op neerslag toe. Mijn naam is Raymond Klaassen van Weerplaza. Ik wens u nog een fijne dag.